Praat du bij mijn man? Ja. Wie is dat? Ja, Hallo, Jelke. Hey papi. Hi vriend. Jongens. Het wordt klaar. Het wordt te lang. We zien hier als koftje. Waar de laatste ticket. Hij was online. Nee, nog niet. Ik ben alleen voor op het voetbalveld, joh. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ja, sporten nu. Ik had al even een sprintje laten, dat jij me wel. En tussen even wat oefeningjes dingen. Maar toch wel een beetje trok in, want dan jouwt het echt niks. En dan ga je alles van nodig dingen. Ik ben onderwijs naar Ilse. Ilse had haar salon nou nog bij haar ouderhuis. Dus ze zijn mijn wenkbrauwen en een bifietje. Nou ja, ik dacht, als ik daar nou eens even heen de jog en we waarom jog, dan haak ik dat maar weer. Want in de auto, nou ja, die pakt ze gauw, maar dit kan lekker goed even. En het is wel lekker weertje erbij, dus ik zou zeggen, why not? Ik moet nog even een sprintje. Klein stukje maar even uitrennen. Even wat binnenkomen, als kom ik daar een bruinvis binnen. Nou ja, meestal laat ik mijn wenkbrauwen van mijn henna. Maar ja, ik ben best knullig. Ik maak je natuurlijk met te let een afspraak. Dus helaas weer daar net genoteerd voor. Dus gewoon even wenkbrauwen epileren en verven. En dan kan ik eerst er even terug. En dan hoop ik de eerstvolgende keer naar Ilse haar negersalon te kennen in het negerhuis. Want ja, dat is leuk natuurlijk. Ik zal even een molkapje voor dan en dan ga ik dan winnen. Alcohol. Er is nog een klant, dus ik wacht je nog even. Kan ik ondertussen een molkapje installeren. Die is wel heel leuk, check. Moet wel het even gelijk wat, hè? Nou, zo'n mooie poes. Joepie. Ik ben aan de beurt. Naar binnen. Ja, ik ben nog een koffiesjaas. Nou, wij hebben nog. Praat du bij mijn man? Ja. Wie is dat? Ja, Hallo, Jelke. Hey papi. Hi vriend. Also known as Jelke B. Jelke B. Jelke B. Nee, oké, thanks. Oké, doei. Hoi. Good morning. Goedemorgen. Kist je nou wat van meidje? Oh nee. Ik ben er heel goed in. Heel goed in, hè? Ja. Nou, mooi. Welkom bij de tutorial. Ja. Oh joh. Oh, dit is wel lekker. Dit is beter dan het erin even lezen. Ooh, baby, baby, it's a wild world. Ooh, baby, baby, it's a wild world. Dit is echt mijn favoriete momentje, het plukken. Kijk altijd heel goed door, Ilse, hè? Ja, ja. Goed nou best, toch? Mijn eigen familie zeurt het meer. Die horen mensen dwalen met het Nee. Ilse. Nee. De finishing touch. De finishing touch. That's it. Ben je met er maar hier, jongens? Een spiegel. Een spiegeltje. Wat verdorie, hé. Ja. Krijg wat. Zeg nog wel wat. Alsjeblieft. Toppie! Nou, dan maken we nog even weer om naar huis. En dan doe ik maar weer joggend. Muziekje er weer. Weer er weer. Patrimonium night! Woehoe! Bijna dus! Ik zal de bandjes uit school halen. En mevrouw Tetje, die vregen of ik Roelof Jan en Teetske ook op Helliwoor. Dat is ben hun paak bedbeziters.
Nou ja, die badje in principe op Tiers is altijd maar jaren en zagen. Dus ik zei, ja wist kinderen, ik ben toch op een paard. Ja. Ja, kappeling en goed heeft. Maar ik zei, ja wist. Ik bedoel, ik nou 1, 2, 3 of jou bent op Hellimaat. No problemo. Daar is jaren al. Ah, goeie. Hoi. Hoe is het? Goed. Mooi. Oh. Marie mee dan. Ja. Vind je het leuk op school? Ja. Ja? Het gaan we al jullie. Ik moest als eerste maar even nog een toets aanmaken. Omdat ik weer 2 dagen vorige weekend heb. Het is een beetje ziek, hè? Ja. Dus je moest hem inhalen. En nog een toets. Oh, oké. Gewoon het tweede deel van. Oké. Wie maakt Rolf Jan en Teerts? Kijk even mij nemen. Mevrouw Tetje die hiermee appt. Die moest naar de tandarts. Die vreeg dat ik Rolf Jan en Teerts kijk mij nemen. Ik zei dat kerel. Ik denk dat het je mij hun bordje kon. Nou, gisteren hun mooie knietjes schillen. Die hebben we nog net zien. Nee? Nee. Ik ga ze vanmorgen weer even opzacht. Die hartstikke goed. Ze kroep al een beetje terug het boetenhak heen. Ja. Ja. Nou, is je het ook weer vast hoor. Ja, weer. Want dan is het aan. Ja, ik zou direct zeggen, dat maakt eigenlijk juist. Want dan, hoe vaker als ze even door de hand naast, hoe tamer het ze worden. Alleen nog tante wil eerst wel graag dat ik het nog even bij ben. Ja, En net samen pakken, dat iedereen ze samen eruit pakt. dat snap ik. Ja. Want ze ben ik nog net heel oud. Nee, ik ben nog maar 12 weekjes of zo, hè? Ja. Maar ik denk, Ja, wist. En wat was toen later dan weer jaren? Wist dat dan? nee. Nee? Wat leek het die leuk? Bij een kleerwinkel werken. In kledingwinkel werken, dat is wel leuk, ja. Ja. En wat nog meer? Ik weet dat doe ik dan. Moeilijk, hè? Omdat het meteen... Ja. Ja. Het kind ik was gewoon een specialist. Oh, krijgt ze tante Ilse. Dat is echt wel heel leuk. Ik ben van de morgen met tante Ilse West. Hey. Had ze wat netjes die? Ja. Ja, wat toch? En keek dat mijn Nienke doet. Oh, ja. Toen jij met Nienke en dan een schoonheidssalon. Ja. Schoonheidssalon, Jara en Nienke. Nee. Nou, als dat zo is, dan had tante Ilse pech, maar dan kom ik bij je. Ik is mooi bij tante Ilse stage erin nog heen. Ja. Ja, ik is het mooi leren. Oh, maar niet. Maar doe ik dit daar? Ja, maar ik zal eerst zaken even ophellen. Ja. Nee, shit, is het er al. Ja. Ik zet hem even ophellen. Nee, wacht. Hé hey, jongen, was ik maar jaren, maar zaken? Nee. Om ze op te hellen? Net. Nou, zaken die hellen het Rolf Jan en Teertske even op, want die komen aan de andere kant van de squal uit. Dus, en jaren ik wacht je, en jaren. Als meer zaken doen. Dat denk ik ook. Zo. Broek, sterwaard. Oei. Kijk. Oei. Oei. Hé, shit, dit een paar zaken wel. Snoeien. Snoeien. Auto. Auto is net mijn oe. Nee. Auto. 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 We zitten in auto. We zitten in de auto. We zitten nou in auto. We zitten nu in de auto. En wie had er even de auto? Ik doe dat niet meer met een moe. Oeh. Komt het toch goed? Kom nog goed. Wat had nog meer een oe, Jara? Voet. Roei. Ja. Doei. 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 Ik wist het. Ja, doei. Foei. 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 Toeter. Ja. Scooter. Oh nee, scooter. Deze Maar toeter. dubbel O, hè. Ja, doe maar net. Ja, ik al die met heiden boos. Volgens mij komen ze erom, Jara. Let op. Even kijken. Kom nog. Ja, Sjaki. En Teertske en Rolf Jan. Hey jongens. Wie klassendienst. Oh, dit is klassendienst. We zijn al, wat wordt het? We zien dat jongen, het wordt te lang. We stelen alle skoftjes. Zo zit het hier. We staan al een tijdje. Maar doe je, hier is het klassendienst, die dat? duurt lang. Als je meidje de containers moeten zetten, dat duurt me tegenaan.
Wel leuk, toch? Oh, en dan de ene keer de ene en de andere keer de andere? Nee, hier vang ik op zo'n 2 van door. Oké. En maar dat ruilt wat, denk. Hoe is het toen net altijd eraan, denk? Elke, wel ja in een week. Oh. Dus nu die ik het met Nienke en Iris en de Ja. volgende week weer jongetjes. Ah, sure, krijg wat. Die is cool, hè, Rolf, ja? Een dik. Dat is een dikke. Ja, ik krijg mijn van Rolfjan niet heel te nemen om te beurten. Hebben we ook nog pijltjes? 100. Oh. Ik ben gepakt van het zingen en wie haalt waar? Je moet samen weer op ziek, je uit de wij. Ik altijd de fles. Ja, dat snap ik. Net op in je zitten. Ja, let op. Ik doe er al. Plop. Laat ik al in die let het wel op het dak. Oepsie. Dat wil net naaien. Maar hij het maar weer op ziekje. Dat wil je naaien. Nee. Dat is wel gelukkig. Leuk, hè, Rolf, ja? Al die beelden zitten die dieren lach. Zo hoe heet deze kind? Hoe daar kun je... Oh, nou, maar staan ik aan de andere kant van het hoerziekje. Ja, ga ik vaker niet meer jaren, hè. Oh. Wie hele voetbalschool van mij. Waarom? Gewoon dat ik voetbal. Ja. Voor het eerst, hè? Ja. Is er zin in? Ja, maar ik doe mijn uitpakje. Als hier ook brood is gewoon hij zagen. Dan heeft het voetbal zo nog. Ja. Ben je gewoon klaar voor? En wat mooi voor het eerst heen, hè? Oh. Dus En die eerste training. Ja. Oh, spannend. Hi. Wat zo, je bent van Ajax? Ja. Ja, daar ben je helemaal klaar voor. Ja. Ja, maar dan moeten we oppassen. Dus gewoon van die vingerheid. het wordt een beetje moeilijk, want zaken hebben een beetje litse fotjes. Nou, hebben we wat uitvoer? Hebben we wat? Ja. Wat hebben we? Beetje. Past ze goed? Ja. Mooi. Ben mijn uithoek morgen geeft. Ja. Nou, ik heb wel uit in het, ik heb wel mij net. Ja, die komt op. Maar ik wil ze onhouden. Nee, dat we net. Ik ben alleen nog voor op het voetbalveld, joh. Dit is zo'n veeltje. Als we op tegels rennen, dan word je in de afgezaaien. En het is net heel goed voetbal hier. Dus alles zit er van in de afgezaaien. Dat is voor de grip op het veld. Ja. Super vet! Wauw! Wat cool! Ja, nog even maar een bovenzetje. Maar natuurlijk maar voetbal kennen. Dat ik goed hier. Hey, was niks missen? Abonneer je dus en zet een blauw toenke omheen.